Goede morgens. Welkom hier. Nou, wir sitzen wie Hannah meisten halben tijd van de Duitse boodschap. Lang terug mal, als Moses nach de Weltraum ging, dann gaf Gott in Jesaat. En in pot van dat Jesaat vingen we in 3 Mose 22, ik wil helemaal zo'n vers lezen. Gott hat veel dingen zei, wo am soll ongebet worden, wo soll een Opfer brengen, brandopfer van verschillende dingen, als dat hij klaar ver zei, wo dat krijg zul je doen worden. Hier zijn sommige dingen wat het is eigenlijk, en dit vangt bis, hier heb ze beskraken in de maand, wo Gott lang, ik denk, vertalen dat, aber 3 Mose 22, vers 19 zegt es dit. Dan moet dort, omdat de Haar gefallen onjend heeft, ein männliches Tier ohne Fehler sein, von Rinder, Schop oder Kassen, alles, was einen Fehler hat, soll je nicht opfern, wills dort wird jent nicht angenehm machen. Und wann wer dem Herrn ein Dankopfer bringen will, sein Versprechen anzuholen, oder ein freiwilliges Opfer von Rinder oder Schop, dann soll dort ohne Fehler sein, wills am dort mal angenehm macht, wordt dat Opfertier fehlervrij is. De 22e vers. Wanneer dat blind oder verkrepelt is, oder eine Wunde oder ein Schwer oder Huidkrankheiten heeft, dan zal je dem Herrn dat niet opferen en geen brandoffer daarvan op dem Herrn zijn altaar brengen. Zo wie wat door nu. Laat kom je terug naar deze vers. En zo een lange geschichte kort te maken. Nu Moses dan komen door verschillende rechten, wat het land rechten deden. En dan nu dem komen door Königsen aan. Dan hebben we Saul en David en Salomon. En dan Königreich ging dan uit een ein. Dan hebben we het nu de ziedelijke verschillende Königreichen door. En vele tijden hebben we door verschillende leiders im land gehad wat het slechte deden. En hier en daar weer een paar maanden wat het goede en recht deden. Gott schickt veel profeten door hand om die warnen en om die trigger en die mensen terug naar God brengen. Veel van die worden verspot, veel worden niet naar gehoord. En daar komt het zo weit, waar God zegt dat ze nu dat noordelijke koninkrijk weer het eerste wat de straf krijgt, waar de Assyrische koninkrijk komt en noemt in maat. En vandaar weer het eind van het noordelijke koninkrijk. Ungefähr, en de nächste 130 jaar, ik weet niet correct hoe het weer, daar komen de Chaldeans, ik weet niet het Duitse woord daarvoor, maar de Chaldeans die overnamen de Assyrische koninkrijk. En aan een stukje laten we 130 jaar noorden wat het noordelijke koninkrijk vallen deed, dan weer de Nebuchadnezzar bad aan dat zuidelijke koninkrijk. Nebuchadnezzar, dat weet wie, hij weer van de Babylonische Rijk. Dan namen ze de zuidelijkheid met. En dat we aan 606 jaar voor Christus. Dat eerste maal Nebuchadnezzar door weer bij Jeruzalem. Dan nam hij daar bis de rekken met. En die worden im Gesetz weer de eerste im land. En Daniel weet wie hij weer een van die wat dan met voor. Wat er met genomen wordt. En nach zijn vrienden. En wie weet die geschichte van wat hij in Babylon dan hoorde, door soorten verschillende dingen wat ze daar beleefden. Dan werd even 9 jaar later, okay, so Nebuchadnezzar die dan een andere koning opstellen wat er am zal horen. Al die koning die werd de woord en hoor ik niet meer nur uit, sondern dat we in 597 jaar voor Christus, dan komt Nebuchadnezzar van tweede maal naar Jeruzalem en dan nam hij een grote herd mensen met. Nu weer het niet best direct en die hoe hondje zijn. Nu nam hij veel het volk met. Dan zei hij, daar waren geen hinein, wat er zal am horen, wat er zal voor Nebuchadnezzar dat eraan over de Joden. En die hield het maar zo lang uit en dan weer ik ging aan. En aan het derde maal komt Nebuchadnezzar doorheen. En
groot verheid is tot norm storven en dan weer een ander ken wat dat actually dan evenemen deed bij 426 BC voor Christus. Dan komen ze door niet te mensen wegnemen, maar nu weer het dat alle verdorven. Jeruzalem, de tempel, dat alle verdorven. Nu weer het de moed val. So dan wordt dat alle weggenomen en dat wordt 70 jaar aanvangen dat wo de mensen vast weer is dan gezegd wordt. In de tijd lang later, dat is van ongeveer van 426 hieraf naar 439, dan weet we die Geschichte van wo die hand aan de wand schrijven deed, wat in Daniel van lezen kennen. En door soort ze dan komen die Meida en de Perser, komen die kan niet doorgaan en overnemen die Chaldeën zijn land. En zo vandoor weer dan is het dan onder de Perserreich. En als het vielleicht 2 jaar nodig, maar niet een lange tijd nodig, dan gaat je bevel dat ze zullen terug naar Jeruzalem voor, de Joden kunnen, en de tempel daar fresh bouwen. En dan, dort hebben we dan, wanneer we in het Oude Testament lezen, verschillende steden hebben we dort in Haggai lezen, in verschillende zinnen Geschichten hebben we lezen. En er zijn ook een paar soorten waar verschillende groepen mensen terug naar Jeruzalem komen. Eind wird de tempel bouwen, dan weten we dan gaat het veel trouble. En dan hebben ze aangevangen met de tempel bouwen, dan hield het op. Dan blijft het er liggen voor een stuk als 16 jaar en zo wat. Dan komt Haggai doorheen en dat heeft hem al gezegd, prediker even zei, hey, je moet hem al tempel bouwen, niet dat liggen laten, niet misschien smaken hier bouwen, maar dit een tempel bouwen. En de mensen die hoorden aan. En dan wordt een tempel gebouwd. En dat wordt het vorig gemaakt. Dat weer de tweede tempel. En dan een stukje weer, dan komen een paar meer profeten aan. En dan zit nog een stukje later, waar ik mijn hoofdboodschap wel van had, dat is Malachi. Hij weer aan de 397 voor Christus, dus het meest 500 jaar voor Jezus komt. Dan wie hij dat soort ook in Jeruzalem en hij had door dingen wat hij door leren deed. En wie willen vandaag zijn, dus wie kennen wat van dat leren. In Malachi, de eerste kapitel, waar we door aanvangen. Ik wil hier vers lezen van de eerste vers, maar de tweede kapitel, maar 9 vers. Malachi heeft een beetje in de zorg, hij deed vrouwen in de vrouw handstalen en dan deed hij voor de mensen op antwoorden. Dat zien we van den wat denken, hopen en wat leren. Kapitel 1 vers 6. De zeen zal zijn voeder eren en een deiner zijn haren. Wanneer ik toch je voeder zie, wo heb je mij geëerd? Wanneer ik ook je haren zie, wo heb je vrucht voor mij gewezen? Dit zegt de Heer die alles regiert. Te jent, dat je priesters zijn en mijn nomen verachten. En je zeggen, wo verachten wie die nomen? Je verachten mijn nomen doorheen, dat je alleen het brood op mijn altaar opferen. En dan vroeg je, wo op voor wie voor die alleen het brood? Nou, doorheen dat je zeggen, dem Herrn zijn daar brood niet geëerd. Wanneer je een blinge Tier opferen, is dat niet schlimm? Wanneer je een lomet oder krankheid opferen, is dat niet wat schlimmet? Zat den Volksleider dort ver? Wordt am dort gevallen? Wordt hij die dort hoog aanschrijven, zegt de Heer die alles regiert. Goed mo, en bet to God, dat hij het zal genood wezen. Mein je, dat wanneer je zo'n offer gebracht hebben, dat hij en dort hoog aanschrijven wordt, zegt de Heer die alles regiert. Want doordat einer maakt weer, dat je de deren tauschloot, zodat je niet vergeefs op mijn altaar en vuur aansteken. Ik heb geen gevallen aan je, zegt de Heer die alles regiert. En ik wil je goof van je hang, en ik wil geen goof van je hang nemen. Vandoor wo de zon opgaat,
aber door wo de ungeëerd, soll mijn Namen herrlich worden mank de Völker. In alle wegen soll wer ook je Opfer in ein reinet Opfer gebracht worden für mijn Namen. Mijn Namen soll mank de Völker herrlich sein, sagt der Herr, der alles regiert. Aber je verachten dem, wenn je sagen, dem Herrn zijn das Brück nicht geirrt, und dort Opfer ab de Gove tjernen verachtet zijn. Je sagen, dort haft te veel op zich, dort ik zo krijg te doen. Dort zo krijg te doen. En je nemen dort nicht ernst, sagt der Herr, der alles regiert. Je bringen mir wat gestohlen is, wat loom en krank is, als je een Opfer gove. Zal ik met dort gevallen laten? Zal ik mij dort gevallen laten, sagt der Herr? Laten vlug op dem Schommel komen, die in gerodenen Bak in zijn Herr haft, en über einen Angerodenen für sein Opfer bringt, wenn er dem Herrn ein Versprechen gemacht hat. Ich sie in je wollt ja keinig, in mijn Namen es mank die Völker en furcht je holen, sagt der Herr, der alles regiert. En nu, priesters, wat ik nu zei ik verjent. Der Herr, der alles regiert, sagt, wenn je nicht horchen worden, in mijn Namen nicht worden in jene Horten ihren, dann wo ich einen großen Schaden auf jen kommen lassen, jen sehen, wat jen verdorven worden, ja, ich hab dort all verdorven, wird sie die Sache nicht zu Horten nehmen. Horcht einmal, ich wo jenen no kommen, eine Schande lassen worden, en würde dort Mest von den Brandopfer in jen Gesicht schmieren, en jen dort met Mest taub rütdrogen en wegschmieden. En je worden dort weiten, dort wat ik van jen verlang, habe ich dort verlangt, dort mijn Bund met Levi en de priesters, wat sie noch kommen sind, op alleen blijven wird. Dit sagt der Herr, der alles regiert. Mijn Übereinkommen mit an wir ein Bund für Leben in Frieden, wat ich am geef in Bund von Stonen und Furcht, en dort geef hij mij. Hij hat Furcht für meine Namen. Hij hat die reine Lier in zijn Mühl, door wir een keine Lees op zijn Tung. Hij wir bloß ganz freilich und oprechtig, en ween arm zijn viele von Sinn verschont gebleven. Die Priesters trugen die rechte Lier wieder für uns, en bei uns sollen die Menschen dort Gesetz fingen können. Der Herr, der alles regiert, hat an dort geschickt. Je sind von weg raufgekommen. Je haben viele dort gebracht, dort sie sich am Gesetz verstorben. Je haben den Bund, der mit Levi seinen Nachkommen gemacht wird, zu Schande gebracht. So sagt der Herr, der alles regiert. Und deswegen habe ich jent Loten zu Schande und veracht worden für das Volk, je haben nicht meinen Lier beigeholen und tragen nach einmal wem fair, so als je dort Gesetz angerechtigt. So wie es dort. Wenn ich das auf Deutsch lese, dann muss ich das mehr mal lesen, weil ich das alle krank verstehen kann. Aber hier sehen wir dort, und ich würde die Zeit nach Bett nehmen, zum Vers ein Bett durchgehen. In 1. Kapitel 6. Vers, da fragt Gott, wo ist meine Ehe und wo ist meine Furcht? Habe ich keine Ehe? Wenn ein Vater Ehe hat, ich sehe ein Vater, wo ist meine Ehe? Gott, der will Ehe haben. Und ich, wenn ich sie gemerkt habe, wieviel mal hij hier redet von zijn Namen. Mijn Namen soll Ehe haben, mijn Namen dit, mijn Namen dort. Gott ist sehr wichtig, dass zijn Namen wird hochgeholen. In 1. Kapitel 6. Vers, sehen wir die Menschen, die nennen sich aschelig. Was habe ich getan? Wo habe ich die Namen nicht hochgeholen? Im 7. Vers, Gott sagt, die haben ein Brot gebracht. Und dann sind sie wieder aschelig. Wo habe ich ein Brot gebracht? Und Gott sagt dort, als wenn ich nicht mein Namen geirrt habe. Well, das haft is weer hier
Doran dat Jesaja in dem Herrn zijn Dash brucht nicht geirrt. So, eerst lesen wir in 3. Mose, Gott hat klar gesagt, was für Tiere, wo die Tiere bestellt sollen zum Opfer bringen. Und der Mensch, der hört sich euch den um. Na, das ist nicht nötig. Das war wieder nicht. Das ist mir zu verarbeitet. Oder vielleicht kommt mir das zu dir, aber dort, was nicht ganz gesund ist. Der 8. Vers, oder der kriegt von der Tieroffern und Gott fragt dann, glaub ich, wenn ihr ein Tier bringt, das nicht was schlemmet? Glaub ich, wenn ich was gesagt habe, das braucht ihr nicht nur horchen? Glaub ich, dass ich das annehmen? Prüf mir eine Volkslehrer, in Lohn mit Schub zu bringen. Glaub ich, das wollen sie annehmen? Gott fragt dann das. Gleich von der stehen, aber bringen, gleich die Worte, die Nummer höher anschreiben, gleich die Worte eine gute Reputation haben, und was in kranke Tier aus dem Geschenk war hier. Nein, der Fall. Gleich du dann Gott, was die Ding annehmen, wenn du was bringst, was nicht, was der ganz anders ist, was der Chloe gesagt hat, meine Satz. Gleich was ich als Gott, die dort höher anschreiben, fragt er. In der Fall dann fragt Gott ein bisschen, wo wir noch mal einer sagen, wir können kommunizieren, der Tauschlieder, dass die nicht mehr können abverdienen, dass da nicht viel angesteckt worden. Gott wird leider da, wo der Hauptchange sein, als dort sind Nachrichten denken, um es dort veranieren würden. Dort sind deren Tauschlieder, dort dann nicht in verjährs würden ab in Altar und Vieh angesteckt worden. Na, der Herr sagte, er hat kein gefallen an jent. Sehr strenge wird von Gott zum sein. Und immer war sagt Gott hier noch, so sagt der Herr, was er alles regiert. Das ist nicht bloß ein Mensch, was das sagt. Das ist der Herr, was er alles regiert. Der sagt das. Der Auftrag dort heißt es, der redet von da, wo die Sonne abgeht, bis da, wo die Sonne untergeht. Da soll mein Name geirrt werden. Gott seine Nummer, Gott seine Ehe, Gott seine Furcht. Tja, hier war das seine. Gott ist dort wichtig, dort geirrt wird, dort seine Nummer wird Respekt. Er will von allen Menschen geirrt werden. 2. Vers sagt, aber, je verachten dem, wenn die sind das sagen, dort der Herr sein Dash braucht nicht geirrt. So, Gott hat ein Problem mit diesem Mensch. Dort sei denen nicht, Gott sie nur mit ihr, dass Gott wird legen, dass sie sollen. Der 13. Vers, der hilft dort vielleicht noch ein bisschen in der Ort, wo die Menschen denken. Und er sagt, dort hat zu viel Absicht, dort so krank zu tun. Viel wie uns noch mal so, dort, was Gott in sein Wort geschrieben hat, dort ist nicht so nahe. So nahe ist dort nicht. So krank wird wir dort nicht nur kommen. Ja, das sage ich soll nicht sorry, aber sorry ist jedoch schein. Oh ja, wie soll uns nur gut sein, jemand, der uns verspottet hat? Wie soll uns fein gut sein? Ja, aber ein bisschen beleidigt kann ich noch sein, so ne, weiß dort nicht. Habe ich so eine Gedanken dort, da wie gleich wie dort Gott erst so kracken don't? Gleich wie dort Gott erst dort nicht wichtig, wenn er was gesagt hat, wird dort dann so sein? Das ist, ich sehe, dort hat zu viel Absicht, dort so krank zu tun. Sie wollen dort nicht so krank nur gehen. Und Gott hat ein Problem mit dort. Der 14. Vers, da sagt Gott, er würde einen Fluch ab dem tun, wo ein schmacker Tier in seinen im Hack hat und bringt über ein Lohmetier zum Opfer. So ein Mensch wird ein Fluch haben, sagt er hier. Und dann sagt er noch, ich sehe ein Gewalt jacheinig. In mein Namen erst mag die Völker und Furcht holen, sagt der Herr, der alles regiert. So hier redet Gott von die Völker daran. Die grüßen sich von seinem Namen, weil sie weiter, wo Gott die Israeliten geholfen hat. Und so seine Furcht erst mag die Völker daran. Und er ist ein Gewalt jacheinig. Das ist nicht bloß ein Mensch, was das sagt. Das ist ein Gewalt jacheinig. Und dann Kapitel 2, Vers 1 sagt er, nu priesters, was ich nu sei ich verjent. Und ich kann nicht hopen und denken, was es in der Nieuwe Bund redet von, wir sind nur Priester.
En zo, ik leef in some way, ik heb deze boodschap voor ons zelfs ook aannemen. En dan redt hij hier met al van hart. De tweede vers erklärt hij zich nog eenmaal dat het de Heer, die alles regiert, die zegt. Want je niet horen worden, want je de noemen niet worden en je een hart eren. Zo wie God zijn noemen niet aan ons hart eren dan. Dan wil ik grote schulden op je komen laten. Ja, ik heb hem al verdorven. Oké, de reden van de aarde, de zeeën. God heeft het al verdorven, wilt je de zaak niet te hard nemen. Door wie deze dingen, want God wat zei dat, want wie s'morgens onze Bibel lezen dan, of op een noot, of wie gaan onze devotions en wie lezen er wat in de Bibel. Nemen we dat te hard, nemen we dat ernst? Oder dat het niet wat we daar lezen hebben, gewoon naar de school en leven ons leven krachtig, zoals we niet gelezen hebben. Is ons dat wichtig, wat God zei dat? Oder dat plus niet veel uit. De derde vers, horcht eenmaal. Nu moeten we maar horchen. En door schrift God ver wil, omdat je aan is, dat ze dat mes nemen om je zeggen rubbelen. Dat zoveel omdat weert is, wanneer we niet am ernst nemen, wanneer we niet het recht, God aanbeden am recht waar hier. En deze lied erleven dat we dat dan met een limitierte afbrengen in de stad. Ik wil hier met een beetje boezig even gaan, zo wil we hier de vijfde vers. Hier is een eindje waar hij redt van waar de priester weer je was en waar hij dat kleedde. Hij zei, die hoorde de waarheid en muil en de tong, die deden de waarheid leren, dat je raakt en alles. En hij zei, de mensen, die deden vele mensen, deden zij van zinde uithelpen, raden. En dat is het zo zijn. En hij zegt dat wanneer vrouwen hebben voor het Jezaas, dezelfde priesters komen, die gaan een antwoord. Maar nu zegt hij, je zijn van een weg raufgeroren, de 8e vers, 2 kapitel 8e vers, zegt hij, je zijn van weg raufgekomen. En nu is het krijg anders. Je hebben dat gebracht, dat zij am Jezaas zich verstorpen. In andere woorden, instead dat zij dat de mensen van zin weghouden onder rauf helpen van de zin, hadden ze de mensen nodig in gebracht. Nu brengen ze de mensen zich verstorpen om Jezaas. En dat is, en hij zegt dat die hadden dat band, wat hij met leven gemaakt heeft, dat had hij te schande gebracht. En God is dat wichtig dat zij am ernst nemen, dat recht doen. So wat hebben we van dit alle leren? Deze mensen, we Malachi te reden deden, zij deden zich welen wat om je zaad ze ernst nemen deden wat ze niet deden. Dat wat een kutje vallen deed, dat namen ze ernst. Dat wo dat met de weerjenker, wo dat vielleicht nog wat kosten deed, dat deden ze niet zo ernst nemen. Van wie, ik reed er zo van, wie aan de Bibel lezen dan? Want ik, mijn Bibel 's morgens nemen, ik lees mijn Bibel. Lees ik plus in papier waar er wat opgedrukt is en dat ik lezen, of doe ik God zijn woord lezen? Waar doe ik dat aannemen wanneer ik dat wat lezen doe? Neem ik dat ernst? Doe ik dat hoog eren? Doe ik God zijn noemen eren? Of is dat wat ik lees plus nebenzaak, dat nog uit? Ik zie met beleidigen van broeder, of even een zesde. Of dat zeg ik zal mijn man eren, mijn vrouw lief hebben. Ja, wanneer dat uitkomt dan doe ik, maar het is mij echt wichtig. Er zijn je veel dingen, en schrijf op wie je lezen, wie je deze vrouw bieden, en neem we dat ernst. Een grote part van Malachi heeft nog maar te doen met herkelen, dat we niet één ding zijn en ander ding doen. God wil hebben zelf trouw en voor met een hart am aanbidden. Hier hebben we gelezen in verschillende steden waar hij redt van wie zullen am en ons hart eren. Doe wie God en ons hart eren. Dat geloof ik dat is goed zo wichtig.
Er zijn veel steden in de schrijven wie lezen kennen van wo Gott zijn noemen wel geëerd heeft. Wie sehr veel steden wo hij redt van zijn noemen. Gott is jiet zich over zijn noemen. Hij wil haar zijn noemen zal respect hebben. Wo doe ik in mijn leven God respect brengen? Wo doe ik in mijn leven, met mijn leven, God zijn noemen eer brengen? Wo doe ik zijn noemen hoog geven? Hij zegt in steeds, zegt Jezus, dat wanneer wordt hoog gehouden worden, dan worden alle mensen aangetrokken worden. Dat dien leven dat wijzen, dat mijn leven dat wijzen, dat Jezus wordt hoog gehouden in mijn leven. We zongen eerst dat lied, we place you on the highest place. Dat wie Jezus op de hoogste steed zaten. Dat is mijn roeptien van daar. God wil zijn noemen hoog gaan, God wil respect hebben. En dat zegt de Heer die alles regeert. Dat is de grote kracht die je wilt je niet wat dat zei. Dan zei je het.